Ja, ik ben hier al vaker geweest hè. En, altijd heel gezellig. Maar dat is voor mij de eerste keer met deze feestweek. Ik ben nog nooit hier geweest, dus dit is voor mij wel nieuw. Ja, Oostenrijk zelf niet, maar dit wel. Ben je al in de tent geweest van de Vlugelhaus? Gisteravond ben ik ben gisteravond laat aangekomen. Volgens mij om 9:30 kwamen we hier aan, snel gegeten. En ben ik heel even snel de tent ingegaan en even gekeken hoe het er allemaal uitzag. En een uurtje binnen geweest en lekker vroeg naar bed en lekker uitgeslapen vandaag. Ja, het weer, ze zeiden tegen mij, ja, het is 30 graden en neem je zwembroek maar mee, weet je wel. Vooral mijn manager. En dan kom ik hier aan, het is toch een beetje koud vandaag. Maar ja, dan schijnt het morgen weer hartstikke mooi te worden. Maar ja, morgen vroeg dan ben ik weer naar huis toe. Ja, mooi weer iemand. Ik vind skiën, ik heb nog nooit geskiet. Ze zeggen van je moet allemaal een keer proberen. Maar ja, ik ben niet zo van het oefenen. Hè. Als ik ga, dan wil ik gelijk skiën. Maar ja, dat is niet zo handig, denk ik. We zijn nu met een nieuwe single bezig in Nederland. Komt waarschijnlijk eind april, begin mei uit. Mijn Duitse carrière komt een album in mei ongeveer uit, eind mei. En hebben we eigenlijk bewust, het album ligt al een halfjaartje klaar. Maar we zitten bewust even we zitten in onderhandeling met een hele grote maatschappij. En waarschijnlijk gaat het door, dus ik mag nog niet verder zeggen welke. En dan komt het album bij die maatschappij uit en dat was eigenlijk de bedoeling, zeg maar. Ik verwacht dat die ook wel in Nederland te verkrijgen is. Ik denk wel dat de Energy Music, waar ik in Nederland bij zit, dat die ook het album in Nederland uit gaat brengen. Denk ik, maar dat is even dat denk ik. Kan goed helemaal niet zo zijn, maar dat verwacht ik wel.